Goedenavond, het is zondag 31 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Nu is het hier op het strand in Wemeldingen weer rustig, maar gisteren moest de politie hier ingrijpen bij een illegaal strandfeest. Op beelden op Instagram is goed te zien hoe druk het op het strandje was en dat de feestgangers veel te dicht op elkaar stonden. Ook in Dishoek moesten feestende jongeren van het strand worden gehaald. Toch komt de veiligheidsregio niet met extra maatregelen. Het beleid is erop gericht om de eigen verantwoordelijkheid voor de geldende maatregelen, zoals het houden van 1,5 meter afstand, bij de mensen zelf te leggen. Bij excessen en of bewuste overtreding van de noodverordening, zoals bijeenkomsten en feesten, wordt gehandhaafd. Toch werden er zowel in Wemeldingen als Dishoek geen boetes uitgedeeld aan de jongeren, die zich duidelijk niet aan de maatregelen hielden. Hier in Wemeldingen heeft de gemeente Capelle wel besloten om het parkeerterrein voor de rest van het Pinksterweekend af te sluiten. Een 35-jarige automobilist uit Zierikzee is gisteravond om het leven gekomen bij een frontale aanrijding in zijn woonplaats. Het ongeluk gebeurde rond 10:30 op de N59. De Zierikzeeënaar zou op de verkeerde weghelft zijn beland. Zijn auto brak bij de frontale botsing doormidden. De auto van de 42-jarige Duitse tegenligger vloog in brand. Hij raakte bij het ongeluk gewond. Bij een schietincident in Vlissingen zijn vannacht 2 mannen gewond geraakt. Ze zijn beide buiten levensgevaar, meldt de politie, maar wel allebei aangehouden. En even later werden ook nog een derde en een vierde verdachte opgepakt. Het is nog onduidelijk wat er precies is gebeurd. Plotseling mocht het weer sinds gisteren. Winkelen aan de andere kant van de grens. En dat was te merken in Sluis, Zuiderburen in de binnenstad. We hebben dat gemist, ja. Een beetje te lang, hè? Maar ja. We zijn vrij content. Beetje weinig volk. De barkjes zijn niet open, maar we zijn met sinds gisteren en we hebben ons goed gehad. Deze Belgen merkten ook gelijk het verschil in maatregelen tussen België en Nederland. Je kunt hier in België en Nederland nog een keer rondlopen. Bij ons in België is het nog een beetje bekrompen, laten we zeggen. We moeten het er lekker van nemen. Hè. Als je ziet wat er allemaal gebeurt, nu de dag van vandaag, is de bedoeling hè, dat op onze ouderdom dat we nog kunnen genieten. En dat we die vrijheid terugkrijgen. Hè, van vooraf. Hè. Maar hoe kon het toch dat het nieuws over de open grens voor iedereen gisteren als een volslagen verrassing kwam? Nou, ik denk dat dit een voorbeeld is van non-communicatie. Evert van Wijk heeft veel geschreven over de verschillen tussen Nederland en België. Het loopt niet altijd even lekker tussen de Vlamingen en de Nederlanders. En dan kunnen we wel zeggen, ja, we kennen elkaar, we spreken min of meer dezelfde taal. Maar dat is allemaal niet waar, want er zijn geen 2 landen die zo van elkaar verschillen, 2 grenslanden die zo van elkaar verschillen als België en Nederland. Het nemen van belangrijke besluiten gaat heel anders. En daarom heeft Jan Lonink van de Zeeuwse veiligheidsregio ook wel eens zijn bedenkingen geuit bij het vele overleggen tussen de landen. Ik heb zelf wel geleerd dat het overleg met de Belgische collega's eigenlijk van geenerlei waarde is. Wel dat we vriendschappelijk uitwisselen wat zij doen en wat wij doen, maar ze hebben geen informatiepositie, zoals wij in Nederland wel. Volgens Evert van Wijk is het verschil alleen al te zien aan hoe de persconferenties in beide landen gaan. In Nederland weten we dat vooral premier Rutte het woord doet, maar in België... Dan zie je ook persconferenties met 15 man, 30 slides die er getoond worden. Niemand begrijpt het. Zelfs de eigen regering begrijpt het vaak niet. Hè. Ik heb ministers in praatprogramma's gezien op de Belgische televisie die niet eens meer wisten wat ze zelf hadden afgesproken. Dus het verbaast me niet. Dan de nieuwe cijfers van het RIVM. In de afgelopen 24 uur zijn er in Zeeland 5 nieuwe besmettingen en 1 sterfgeval bijgekomen als gevolg van het coronavirus. Het totale dodenaantal komt daarmee op 67 in Zeeland. Het begon allemaal met 1 stekje van een plant. Maar inmiddels heeft Hanneke wel 200 kamerplanten. Ze maakt nu van haar hobby haar werk en begint een plantenwinkel in haar woonplaats Oostburg. Ik kocht ook stekjes en plantjes op rommelmarkten aan haar vrienden. En ja, dat vond ik eigenlijk heel leuk en ik merkte dat ik er heel enthousiast over werd. Dus ben ik op zoek gegaan naar een pand. Het idee voor een winkel ontstond nadat haar Instagram-account Huisje Plantje Beestje een enorm succes werd. Ik denk ook in combinatie met mijn kat. Die ging eigenlijk poseren naast mijn plantjes. En dat vonden mensen zo leuk. Ja, dat ben ik eigenlijk blijven gaan doen. En ze vonden het ook nog steeds heel leuk. Dus dat was heel populair.
En ja, zo kreeg ik eigenlijk al snel heel veel volgers erbij. Hanneke gaat dus van een online platform naar een fysieke winkel en heeft daarvoor bewust Oostburg uitgekozen. Ik denk wel dat mensen behoefte hieraan hebben. Zeker nu ook in deze tijd, dat ze echt wel wat groen in huis willen ook. En iets vrolijks. Dus ja, ik denk wel dat het goed is voor Oostburg dat dit erbij is gekomen. De plantenwinkel is nu nog maar 1 dag per week open. Het pand moet namelijk nog flink worden verbouwd. Daarna wil Hanneke naast de verkoop van planten ook workshops gaan geven. Het is vandaag anti-tabaksdag. En ondanks dat we ondertussen wel weten dat roken slecht voor ons is, steekt toch nog 1 op de 5 Zeeuwen iedere dag een sigaret op. Er zijn allerlei manieren om te stoppen met roken. Je kunt cold turkey stoppen, dat betekent zonder hulpmiddelen. Maar anderen hebben toch een hulpmiddel nodig. Ik help mensen door middel van laseracupunctuur. En dat zorgt ervoor dat de ontwenningsverschijnselen weggaan. De oren hebben de vorm van een omgekeerde embryo. Dus dat betekent dat je elk orgaan kunt beïnvloeden via de oren. De voeten hebben reflexzones en je kunt ook alle organen beïnvloeden vanuit de voeten. De wereldwijde anti-tabaksdag is in het leven geroepen door de Wereldgezondheidsorganisatie om mensen meer bewust te maken van hun tabaksgebruik. Er zitten namelijk heel veel voordelen aan stoppen met roken. Mensen gaan na een tijd beter ruiken. Ik had er hier eentje die zei van, goh, nu ruik ik. Hoe ze aan gestinkt door de industrie. Ook veel lichamelijke klachten die weggaan door het stoppen met roken. Wat we in ieder geval weten als je wil stoppen met roken, is dat je deze thuis moet laten. Deze maand sluit vandaag dus af met nog maar eens zonnig weer, met een klein beetje bewolking. En de klaprozen staan in deze tijd van het jaar mooi langs de kant van de weg en langs de kanalen. En er was ook een goede windkracht uit oost tot noordoost, windkracht 4 vanmiddag en bij vlagen windkracht 5. Het waait redelijk door, maar vannacht neemt dat weer wat af. Minimumtemperatuur van 11 tot 14 graden en dus vooral wat hoge bewolking vannacht, maar in principe is het nog vrij helder. Morgen gaan we daarmee verder. Af en toe is er wat hoge bewolking, of er zijn een paar stapelwolken in de loop van de dag. Maar het is nog vrij zonnig en het is een mooie tweede Pinksterdag. Het wordt ook wat warmer, 21 à 22 graden direct bij de waterkant, tot plaatselijk 25 of 26 landinwaarts. Dinsdag is vergelijkbaar, de situatie blijft stabiel, maar de luchtdruk gaat er wat omlaag en woensdag zou er daardoor een regen- of onweersbui kunnen vallen. En door een noordenwind zal het aan zee al wat koeler zijn. En later in de week komt er een algemene afkoeling, met donderdag een enkele regenbui. Iets meer kans op een paar buien is er op vrijdag en met name in het volgende weekend. En tot zover. Hierna nemen de collega's van Trots op Zeeland het van mij over. Fijne avond voor nu en tot morgen.